Voilà, ik heb plan. Naast toen die van maatjes. Allemaal björn weer zo'n oren van gang. Nou, lijken alle toch gewoon is. Een beetje wat kan doen. Als ze gaat doen, maar alles te bedoelen. Nou, kom maar op vakantie. Onze eerste aan de plan dank. Ons pa te gaan halen. Want ons nog eens samen gepraat. Ons is zo graag praten. Joh, dan was het praten. Zo, hoe gaan we ons alle? Hoe? Ons gaan vragen. Kom eens kijken. Ga vragen. Mia. Batas que nele que su que na zio suka mo zio buka WhatsApp kan zio buki Ini kamu kata Di pati mo ginayang angkan. Ay, angkan. tinggal lama Jauh, ya may kanilang masus. O may sasayong. Uy, ako na ito. Ano kanila? Sino yung kagalang mas?